Quei sem espaço de armazenamento send. Se vocificar sem espaço, não poderá salvar arquivos, no Drive nem fazer backup, no Google Photos. E que was pas act jar Toen. E que was voor het eerst vertelde, dit Oswald, me aanraakte op een manier, die me bang maakte, en de eerste persoon, die het hoorde noemde me in Leugenaar, voor de hele familie. Die zondagmiddag, met de geur van erwtensoep uit oma Corrie's keuken, was de dag waarop ik leerde dat sommige waarheden te zwaar zijn voor volwassenen om te dragen, en dat een kind alleen kan zijn in de wereld, zelfs omringd door mensen. Het was 1976. Ik woonde in een klein dorpje in de Betuwe, waar iedereen elkaar kende en de families groot en rumoerig waren. Mijn huis stond aan de Bloemstraat, in Zandweg, waar de huizen tegen elkaar aangeplakt stonden en de tuinen in elkaar overliepen. Mijn tuin had een mangoboom, die de zoetste vruchten van de streek gaf, en daar in de koele schaduw bracht ik de middagen door met spelen, met poppen of het bouwen van huisjes met gekleurde steentjes. Mijn moeder, mevrouw Irene, werkte als naaister en zat gebogen over haar singernaaienmachine in de woonkamer, jurken makend voor de meisjes in het dorp. Het geratel van de machine was een constant geluid in ons huis, een ritmisch geluid dat me kalmeerde als ik mijn huiswerk maakte, of hielp met het opvouwen van de stoffen. Papa werkte bij de spoorwegen en kwam altijd laat in de middag thuis, met handen vol vet en een vermoeide, maar altijd lieve glimlach voor mij en mijn 2 jongere broertjes. De zondagen waren heilig in onze familie. Na de 9 uur mis in de Sint-Martinuskerk kwamen we allemaal samen bij oma Corrie voor de lunch. Haar huis was het grootste van de familie, met een ruime veranda, met schommelstoelen en een enorme tuin, waar wij kinderen na het eten vrolijk rondrenden. De geur van oma's huis was uniek, een mix van vers gezette koffie, maïsbrood, huiszeep en die heerlijke geur van een geliefd huis. Oom Oswald was de jongste zoon van oma, ongeveer 30 jaar oud in die tijd, en woonde alleen in een klein huisje achter in de tuin. Hij was knap, altijd goed gekleed, werkte bij de bank in het dorp en iedereen zei dat hij de slimste van de familie was. De vrouwen zuchtten naar hem in de kerk, en mijn oma zei altijd, trots mijn Oswald is bijzonder, hij zal trouwen met een deftige dame uit de stad. Hij had een speciale manier om met kinderen om te gaan, altijd snoepjes of kleine cadeautjes meenam, grappige verhalen vertelde die ons aan het lachen maakten, tot onze buiken zeer deden. Ik herinner me hoe hij lachte als hij me zag, alsof ik het meest bijzondere kind ter wereld was. Kom hier mijn kleine pop, zei hij, en ik rende naar hem toe, omdat ik me belangrijk voelde, uitgekozen. In het begin waren de spelletjes onschuldig. Hij kietelde me, gooide me de lucht in, droeg me op zijn rug door de tuin. Ik hield van de speciale aandacht die ik van hem kreeg. Maar geleidelijk aan, bijna zonder dat ik het merkte, veranderden de spelletjes. De aanrakingen duurden langer, de strelingen verwarden me, de kussen op mijn gezicht kwamen te dicht bij mijn mond. Dit is ons speciale geheim, fluisterde hij in mijn oor, met een andere stem, lager, dringender. Jij bent mijn speciale meisje, maar je mag het aan niemand vertellen, anders worden ze jaloers en kunnen we niet meer zo spelen. En ik die speciaal wilde blijven, die aandacht wilde blijven ontvangen, hield het geheim als een schat, ondanks een vreemd beklemmend gevoel op mijn borst. De dingen werden langzaam erger, als een regenbui, die begint als een fijne motregen en steeds harder wordt, tot een storm. De aanrakingen werden intiemer, langer. Hij begon mij mee te nemen naar meer afgelegen plekken, het kleine schuur achterin, waar de gereedschappen werden bewaard, de donkere kelder die naar skimmel rook, of zelfs de badkamer van oma's huis, als iedereen afgeleid was in de woonkamer. Ik kreeg nachtmerries. Ik werd midden in de nacht wakker, zwetend en bang, maar ik wist niet waar ik bang voor was. Mijn buik deed voortdurend pijn, vooral op zondag, wanneer ik wist dat we naar oma's huis zouden gaan. Ik begon weer in bed te plassen, iets wat niet meer gebeurde, sinds mijn 4e jaar, en mijn moeder werd boos, en zei dat ik lui en stout werd. Maria Alice, je bent al een groot meisje, bedplassen is voor baby's, klaagde ze,
terwijl ze de natte lakens verschoonde. Ik wilde uitleggen dat het niet met opzet was, dat ik wakker werd en alles al nat was, maar hoe kon ik iets uitleggen wat ik zelf niet begreep? Op school werd ik stiller teruggetrokken. Juffrouw Carmen, een vriendelijke vrouw die naar viooltjes rook, begon me te vragen of alles wel goed ging thuis. Ik schudde altijd mijn hoofd, want wat kon ik zeggen? Hoe kon ik die verwarring uitleggen, die ik van binnen voelde, dat gevoel dat ik iets verkeerds deed maar niet wist wat? Op een donderdagmiddag, na weer een incident in het kleine schuur achterin, kon ik het niet langer aan. Oom Oswald was verder gegaan dan ooit tevoren, en ik verliet de plek trillend, met een huilbui en een vreemde pijn in mijn lichaam. Ik kwam thuis en vond mijn moeder in de keuken, aardappelen schillend voor het avondeten. Mama, zei ik met een klein stemmetje, mag ik iets tegen u zeggen? Ze keek niet eens op van de aardappelen. Spreek maar uit, meisje, ik heb werk te doen. Ik haalde diep adem en sprak snel, voordat ik mijn moed verloor. Oom Oswald, hij betast mij, mama. Hij raakt mij aan op plekken waar hij niet mag komen. Het geluid van het mes dat de snijplank raakte, was het enige geluid in de keuken. Een moment dat een eeuwigheid leek te duren. Toen mijn moeder mij eindelijk aankijkte, stonden haar ogen vol met een woede die ik nog nooit had gezien. Wat voor onzin is dit, Maria Alice? Wat voor lelijke praat is dit? Maar mam, het is waar, hij altijd. Genoeg, ze sloeg met haar hand hard op tafel. Ik wil die leugens niet horen. Je oom Oswald is een goed mens, hardwerkend, gerespecteerd in de hele stad. Hoe kun je zoiets verzinnen? Ik probeerde het beter uit te leggen, de details te vertellen, maar hoe meer ik praatte, hoe woedender ze werd. Duivelse kind, waar heb je die onzin geleerd? Het moet wel van die blaadjes zijn, die je bij mevrouw Julia leest. Die nacht sliep ik zonder avondeten, opgesloten in mijn kamer, terwijl ik mijn moeder hoorde vertellen wat er gebeurd was tegen mijn vader. Haar stem was gedempt door de muur, maar ik kon het begrijpen. Stel je voor wat voor onzin, Joachim. Het meisje heeft verzonnen dat Oswald, dat hij, ik kan het niet eens herhalen, zo'n onzin. De volgende zondag gingen we zoals altijd naar oma's huis. Maar nu voelde ik de andere blikken op me gericht, gefluister dat stopte als ik naderbij kwam. Tijdens de lunch riep oma Corrie naar de keuken. Maria Alice, kom hier, zei ze, haar handen droogde ze aan haar bloemetjeskoord. Je moeder heeft mij wat dingen verteld, lelijke leugjes die je over mijn zoon hebt verspreid. Mijn hart bonkte. Oma, het is geen leugen. Ik zweer dat. Luister hier, meisje. Haar stem werd hard, harder dan ik ooit had gehoord. Mijn Oswald is een eerlijk man, gerespecteerd, gaat elke zondag naar de kerk, helpt iedereen die het nodig heeft. En jij komt aanzetten met die vuile verhalen. Wat een schande. Ze bukte zich om op mijn hoogte te komen, en ik kon de geur ruiken van het poeder dat ze gebruikte, gemengd met de geur van het eten. Je gaat die leugens niet meer verspreiden, begrepen, en je gaat je oom om vergeving vragen voor de slechte gedachten die je had. Toen we teruggingen naar de woonkamer, hield iedereen op met praten en keken ze mij aan. Oom Oswald zat in zijn stoel met zijn gebruikelijke glimlach, maar nu zag ik iets anders in hem, iets dat mij nog meer bang maakte. Kom hier, lieve nichtje, zei hij, zijn armen open. Kom een knuffel geven aan je oom die zoveel van je houdt. Alle ogen waren op mij gericht, vol verwachting. Mijn oma knikte, om aan te geven dat ik moest gaan. Met trillende benen liep ik naar hem toe. Toen hij mij omarmde, fluisterde hij in mijn oor, zo zachtjes dat alleen ik het kon horen. Zie je wat er gebeurt als je leugens vertelt? Niemand gelooft een leugenachtig meisje. Vanaf die dag stierf er iets in mij. Het vertrouwen, de onschuld, het gevoel van veiligheid dat elk kind zou moeten hebben. Ik leerde dat mijn woord niets waard was, dat zelfs wanneer ik de meest pijnlijke waarheid van mijn leven vertelde, het als een leugen of fantasie kon worden afgedaan. De misbruiken gingen door, maar nu had ik nergens meer heen te vluchten. Oom Oswald wist dat hij beschermd werd door het ongeloof van iedereen, en dat maakte hem nog brutaler. Je hebt het al een keer geprobeerd te vertellen, en niemand geloofde je, herinnerde hij mij altijd. Als je het opnieuw probeert,
zullen ze denken dat je heek bent, en een heek kind gaat naar het gesticht. Ik begon mij af te sluiten, tijdens de gebeurtenissen. Ik leerde uit mijn lichaam te stappen, aan andere dingen te denken, de vierkantjes van de vloer of de vlekken op het plafond te tellen, totdat alles voorbij was. Het was mijn manier om te overleven, om wat er over was van mijn kinderziel te beschermen. Op school begonnen mijn cijfers te dalen. Ik kon me niet concentreren, leefde in mijn eigen wereld, zoals mevrouw Carmen zei. Thuis werd ik een moeilijk kind en opstandeling, altijd ruzie met mijn broers en zussen. Mijn moeder zei dat ik een probleemkind was geworden, dat ze niet meer wist wat ze met me moest doen. Ik wil je vragen om te liken, je te abonneren om dit werk te steunen en een reactie achter te laten met waar je het leest. Ik vind het heerlijk om met jullie te chatten in de reacties. Jullie aanwezigheid hier betekent veel voor mij en elk woord van steun geeft me kracht om deze verhalen te blijven delen die verteld moeten worden. De jaren gingen voorbij en ik groeide op met dat gewicht op mijn borst, alleen een geheim dragend dat te groot was voor een kind. Toen ik 12 werd, begon mijn lichaam te veranderen en oom Oswald verloor zijn interesse, maar de schade was al aangericht. Ik had geleerd dat mijn stem er niet toe deed, dat mijn waarheid kon worden ontkend, dat ik alleen was in de wereld, zelfs toen ik omringd was door familie. In mijn tienerjaren werd ik een rebelse en riskante tiener. Ik kreeg vroeg een relatie, trouwde op 17-jarige leeftijd, meer om van huis weg te gaan dan uit liefde. Mijn eerste huwelijk was een ramp. Ik wist niet hoe ik moest vertrouwen, hoe ik mij moest overgeven, hoe ik kon geloven dat iemand van me kon houden. Elke intieme aanraking bracht me terug naar dat donkere kamertje, die muffe geur, dat gevoel dat ik iets verkeerds deed. Ik kreeg mijn eerste kind op 19-jarige leeftijd en toen veranderde alles. Toen ik mijn baby voor het eerst in mijn armen hield, toen ik naar dat kleine weerloze wezentje keek, zweerde ik mezelf dat ik nooit iemand toe zou laten hem te kwetsen, dat ik de moeder zou zijn die ik niet voor mezelf was geweest, de beschermer die ik nooit had gehad, maar mijn zoon beschermen betekende eerst begrijpen wat er met me was gebeurd. Ik begon te lezen, naar antwoorden te zoeken, te proberen te begrijpen waarom een kind een leugenaar wordt genoemd als ze misbruik meldt. Ik ontdekte dat mijn verhaal niet uniek was, dat duizenden kinderen hetzelfde meemaakten en dat het zwijgen van families bijna altijd de regel was. Mijn tweede huwelijk kwam op mijn 25ste met een goede en geduldige man, die wist te wachten tot ik weer leerde vertrouwen. Met hem kreeg ik nog 3 kinderen en elke zwangerschap was een kans om een deel van mezelf te helen. Elke keer dat ik een baby in mijn armen wiegde, elke keer dat ik een huilende baby troostte, elke keer dat ik mama, help me hoorde, bouwde ik mijn eigen kindertijd opnieuw op. Toen mijn kinderen ouder werden, stelde ik duidelijke regels op over wat wel en niet gepast aanraken was. Ik leerde ze dat niemand, zelfs geen familieleden, het recht had om ze aan te raken op een manier die hen ongemakkelijk maakte. En belangrijker nog, ik beloofde dat ik altijd in hen zou geloven, wat er ook gebeurde. Op mijn 40ste, na jarenlange therapie en veel innerlijk werk, vond ik de moed om mijn familie te confronteren met wat er in mijn jeugd was gebeurd. Oom Oswald was een paar jaar eerder overleden aan een agressieve vorm van kanker, maar de stilte woog nog steeds zwaar op ons allen. Tijdens een familiebijeenkomst met Kerstmis, na een paar slokken moed, vertelde ik mijn verhaal opnieuw. Deze keer was het niet langer de stem van een 8-jarig meisje, maar die van een volwassen vrouw, een moeder die het gewicht van woorden en het belang van de waarheid kende. De reactie was vergelijkbaar met die van 30 jaar eerder: ontkenning, ongeloof, beschuldigingen dat ik oude koeien uit de sloot haalde en de naam van een overleden man bevolde. Mijn moeder, inmiddels oud, huilde en smeekte mij om met die verhalen te stoppen. Maar er was iets in mij veranderd. Ik was niet langer dat meisje dat de goedkeuring van anderen nodig had om te weten dat haar waarheid echt was. Ik had een leven opgebouwd, een gezin, een verhaal van overwinning. En ik wist dat mijn woord waarde had, zelfs als mijn familie van oorsprong dat niet kon erkennen. Toen begon ik er openlijk over te praten.
Kindermisbruik. Eerst in kleine groepen, later in grotere lezingen, uiteindelijk in scholen en organisaties. Ik ontdekte dat mijn stem, die in mijn jeugd was gesmoord, een instrument van genezing en bescherming voor andere kinderen kon zijn. Elke keer dat ik mijn verhaal vertelde, kwamen andere mensen naar voren om hun verhaal te delen. Ik ontdekte dat seksueel misbruik van kinderen een stille epidemie was, verborgen achter respectabele families en lieve ooms. En dat de grootste misdaad niet alleen het misbruik zelf was, maar de stilte die het beschermde. Op mijn 50ste schreef ik mijn eerste boek over dit onderwerp. Het was een pijnlijk proces, elk detail, elke emotie, elk moment van wanhoop opnieuw beleven, maar het was ook bevrijdend. Het was alsof ik mijn pijn eindelijk omvormde tot een instrument van genezing voor anderen. Het boek leidde tot controverse in mijn geboortestad. Velen vonden het niet leuk om de geheimen die ze liever begraven hadden gehouden, bloot te leggen. Ik ontving zowel brieven van steun als brieven van kritiek en zelfs bedreigingen. Sommige familieleden spraken niet meer met mij. Anderen, verrassend genoeg, kwamen naar me toe om hun eigen verhalen over misbruik te vertellen, die ze tientallen jaren stil hadden gehouden. Zo ontdekte ik dat ik niet het enige slachtoffer van oom Oswald was. 2 nichten van mij, een nicht van de tweede graad, en zelfs een buurvrouw hadden dezelfde ervaring. Ze hadden allemaal op verschillende momenten geprobeerd het te vertellen, en ze waren allemaal voor leugenaars uitgemaakt. Het patroon was altijd hetzelfde: ontkennen, wantrouwen, de misbruiker beschermen, het slachtoffer het zwijgen opleggen. Vandaag op mijn 72 ben ik oma van 12 kleinkinderen en overgrootmoeder van 3 achterkleinkinderen. En elk van hen groeit op wetende dat ze op mij kunnen rekenen voor alles, dat hun woord altijd zal worden gehoord en geloofd. Ik leer ze allemaal over lichamelijke grenzen, over het recht om nee te zeggen, over het verschil tussen goede en slechte geheimen. Ik onderhoud een steungroep voor vrouwen die in hun jeugd misbruik hebben meegemaakt. Wij ontmoeten elkaar elke eerste donderdag van de maand in een zaaltje dat door de plaatselijke kerk is beschikbaar gesteld. Het zijn vrouwen van alle leeftijden, afkomstig uit verschillende achtergronden, maar allemaal verenigd door de gedeelde pijn en de moed om niet toe te staan dat de stilte blijft winnen. Het genezingsproces is nooit helemaal voltooid. Er zijn nog steeds dagen dat ik wakker word met nachtmerries. Dagen dat 8-jarige meisje terugkomt om mij te bezoeken met al haar verwarring en angst. Maar ik heb geleerd dat genezing niet gaat over vergeten of volledig overwinnen. Het gaat over het integreren van de ervaring zodat het mij niet langer beheerst. Ik heb geleerd dat mijn kracht niet voortkomt uit het overwinnen van het misbruik, maar uit de keuze om niet toe te laten dat het mijn hele leven definieert. Dat moet niet de afwezigheid van angst is, maar de beslissing om te doen wat juist is, zelfs met angst. En dat mijn stem, die werd ontkend toen ik haar het meest nodig had, vandaag een instrument van bescherming en genezing voor anderen kan zijn. Spiritualiteit was ook essentieel in mijn genezingsproces. Niet de institutionele religie die vaak de stilte in stand houdt, maar een persoonlijke verbinding met het goddelijke die me de kracht gaf om te vergeven. Niet de misbruiker, maar mezelf, omdat ik mezelf niet had kunnen beschermen. Om dat meisje te vergeven dat het geheim had bewaard, dat had toegestaan dat het bleef gebeuren, voor alle wat-als scenario's die me tientallen jaren hebben gekweld. Ik begreep dat vergeving niet gaat over vergeten of minimaliseren wat er gebeurd is, maar over het loslaten van het gewicht dat mij ervan weerhield om ten volle te leven. Het gaat over de keuze om niet toe te laten dat de misbruiker nog steeds macht over mijn leven heeft, zelfs tientallen jaren later. Als dit verhaal je op de een of andere manier heeft geraakt, deel het dan met degenen die deze boodschap van hoop nodig hebben. Klik op leuk vinden, zodat meer mensen dit verhaal kennen en de moed vinden voor hun eigen gevechten. Abonneer je om andere verhalen van overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en een ondersteunende en solidaire community te vormen. Vandaag, als ik terugkijk,
zie ik dat 8-jarige meisje dat een leugenaar werd genoemd, nooit heeft gelogen. Ze vertelde gewoon een waarheid waar de volwassenen om haar heen niet klaar voor waren. En hoewel het decennia duurde voordat haar stem eindelijk werd gehoord en gewaardeerd, is ze nooit opgehouden te bestaan in mij, wachtend op het juiste moment om geëerd te worden. Mijn verhaal gaat niet over slachtofferschap, maar over weerstand. Het gaat niet over wat er met mij is gedaan, maar over wat ik heb gekozen te doen met wat er is gebeurd. Elk kind dat via mijn lezingen over zijn rechten leert, elke vrouw die de moed vindt om te spreken via onze steengroep, elk gezin dat de cirkel van stilte doorbreekt, dat alles heeft betekenis aan de pijn die ik al die jaren heb gedragen. Ik heb geleerd dat onze grootste verantwoordelijkheid niet alleen is om onze kinderen te beschermen tegen misbruikers, maar om een wereld te creëren waarin ze zich veilig voelen om te spreken wanneer er iets mis is. Een wereld waar het woord van een kind serieus wordt genomen, waar de drang om de reputatie van het gezin te beschermen niet langer sterker is dan de drang om de kleintjes te beschermen. Seksueel misbruik van kinderen gedijt in stilte. Elke keer dat een kind een leugenaar wordt genoemd, elke keer dat een gezin ervoor kiest om hun sandaal te maken, elke keer dat we besluiten om niet te zien wat er recht voor onze neus gebeurt, voeden we die dodelijke stilte. Maar ik heb ook geleerd over het ongelooflijke vermogen van het menselijk gemoed om weerstand te bieden. Over hoe we licht kunnen vinden zelfs op de donkerste plaatsen. Hoe we onze pijn kunnen omzetten in een doel, onze wond in genezing voor anderen. Over hoe een meisje dat werd stilgemaakt een krachtige stem kan worden voor degenen die hun woorden nog niet hebben gevonden. Vandaag als mijn kleinkinderen me vragen waarom ik zoveel tijd besteed aan het praten over deze verdrietige dingen, leg ik uit dat er een verschil is tussen noodzakelijke en onnodige droefheid. Onnodige droefheid is wat we voelen als we geheimen bewaren die ons kwetsen. Noodzakelijke droefheid is wat we voelen als we de waarheid onder ogen zien, maar die ons naar genezing leidt. Mijn jeugd werd gekenmerkt door opgelegde stilte, maar mijn volwassen leven werd gedefinieerd door de keuze om die stilte te breken. En ik heb ontdekt dat wanneer we de moed hebben om onze waarheid te vertellen, we ruimte creëren voor anderen om hun waarheid te vertellen. Dat wanneer we ophouden met het alleen dragen van de last van familievergeheimen, we ontdekken dat we nooit echt alleen waren. Elk verhaal van misbruik dat wordt verteld is een overwinning op de stilte. Elk kind dat leert dat het op een volwassene kan vertrouwen, is een hernieuwde hoop. Elk gezin dat kiest om te luisteren in plaats van te ontkennen, is een stap in de richting van een veiligere wereld voor iedereen. Het meisje dat ik was leeft nog steeds in mij, maar nu is ze niet meer alleen. Ze wordt vergezeld door alle andere meisjes en jongens die in mijn verhaal een spiegel voor hun eigen verhaal hebben gevonden. Een aanmoediging om hun eigen stilte te breken. Een bewijs dat het mogelijk is om te overleven en zelfs te floren na het onvoorstelbare. Mijn waarheid van 8 jaar oud is eindelijk gehoord, gewaardeerd en omgezet in een beschermingsmiddel voor anderen. En dat heeft mij meer dan wat dan ook geleerd dat het nooit te laat is om onze stem te vinden, om ons verhaal te eren en om onze pijn te gebruiken als een brug naar de genezing van anderen. De stilte die mij bijna had vernietigd, heeft mij uiteindelijk de onschatbare waarde geleerd van het breken van stiltes die kwetsen. En vandaag op 72-jarige leeftijd kan ik met zekerheid zeggen dat meisje was geen leugenaar. Ze was gewoon een kind dat dapper genoeg was om de waarheid te spreken in een wereld die er niet klaar voor was. Maar de wereld is veranderd en ze is eindelijk gehoord